Pikachu en die Pikachu. Waar gaan we heen, hè? Nee, saaien varen. Ik denk dat ik aan daar in die bocht hing in blauw. Dat denk ik. Maar mijn lange lichaam. Nou, zet hem op, Beppe. Hey Ilse, wat voor geluid maakt het zich voor lekker? Ik hoef net echt bij dat beestnonnetje. Goeiemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Joert geven wat leuks aan wat hier Beppe Klaasje betocht. Want het is Joert eigenlijk Beppe Klaasje daar. En wat hebben Beppe Klaasje daar helemaal alle bandjes? Sanjes Safari. Ja, Science Safari in februari is dat, hè? Doe eens, nou, glierbaan, hè? Fred moet februari. Het valt niet, het jij niet februari. Wat zei ze toen? Lief maar leuk. Vind je het net leuk? Nou, dan was er net dingen. Springkasten dan. En wat vind je toen leuk zaken? Win. Ja? Ja? Ik denk dat ik het leukste vind het trein. Oeh, vertel. Het spokenhoes. Oh ja, dat is, ja. Het zit helemaal achter. Zo'n grote apenkooi, maar dan is het een beetje een spookhoesachtig iets, hè? Ja? Nou, eigenlijk heb je al de springkasten. Ja. Oh nee, die kan net ons komen. Maar het even leesje zo'n shirt, die. Sandalen is een beetje fris. Echt naar de apenkooi, de normale apenkooi. Ja. En nog fietskers. Die binnen, die fietsjes. Ja, en dan het 12 boeken. Ja. Verkeersplak. Ja, dat is altijd... Maar het is nou wel een beetje reinig, zeg maar. Ik hoop dat het nog een beetje droog wordt voor die. Of nou bij een theedoekje mij in me heeft. Verkeersplak. Ja. En een denk je door zo'n ding. Dan maar straapje. Ja. Ja, en eigenlijk vindt men de beestjes het leukst, behalve... De struis. En daar is ook een meisje. Ja, die zit bij de... En schat, dan ook nog eens even gisteren een familietafel gehad. Ja, want tante Ilse giet mij en Famke. Ik denk dat we samen kunnen worden. Iedereen van die familie is volgens mij. Ja. Behalve tante. En tante Fien aan het werken, hè? En oma Jan met mij. Nee. En Voor de hij rest net. niet, nee. En om Chibben net. En Paak Zaken net. Ik heb hem thee op mij, hè. Ik is altijd goed nergens op. Mijn man net. Die mij. Asje. Oh, zelfde kleur. Ja. Die Pikachu. En die Pikachu. Je zaken met zijn boekje. Was dat in dat boek? Ja. Dan ben ik zaken zijn boek. Die. Ja, goed zo Hilda. En ik heb nog een Pika. Ergens. Oké. En die nog. En ik vind zelf de schattigste, die. Dezelfde vind ik de schattigste. Ja. Denk ik. Ja, met deze merk. Die oors. Nou, kom jongens, we gaan. Ga je me squannen? Nee. Again! Dat is een raze man. Meneer. Hé. Opa! Hoppa. Hé, oh, rustig. Je leien. Opa, doe dat! Denk er maar om, ja? Zaken, voorzichtig. Even squannen, Thomas. Kom op, actie. Ik zal even een jas om aan trouwen. Ik roep het wat in de been, maar ik moet zelf weg hebben. Nou, wij gaan dus naar Science met de hele family. En we meisteren een hele leuke mannen van. Via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Ga je de zin in, vrouwje? Ja! Waar gaan we heen, hè? Nee, saaien varen. Science Safari. En waar die de achterhuis? Dat de Ilse. En waar nog meer? Vrouwke. Ja. En Zaken. Ja. En Jara. Ja. En Ilo. Ja, je- En Lois. Je bent hier, hè? Met Beppe en Mem. Zin in? Ik kijk. Yes. Goed idee van Beppe, hè? Ja, Ja. Peppa. Ja, maar- Lois. Ja. De oren maak ik even naar het zwembad. Dan je maakt mij dag. Oh, naar jou dan het zwembad. Go weg heen, hè? Joet niet meer. Joet gewoon naar Science. Ja. Ja. Ja, we zijn compleet. Yay, tante. Ah, worstje. Science Safari. Hast du direct zo'n zin in? Tante. Hey, schat. Oh, mansje. Nou, Ilse, wie gaan voort? Wie gaan naar huis? Beppe reppen. Hey, Beppe, volle willen? Wie gaan? Oh, nee. Ja, succes. Dat soort wijze dan ook wel voortgaan. Ja, dat kan ik wel maaien. Ja, ben wel. Ik ben blij dat ik het dan net goed te wijzen. Maar wij een tafeltje ziet je, Famke?
het zie je wel. Dan weet je met... Nou, weet je waar we zitten? Weet je waar we zitten, ja? Hier gaan we zitten. Hey jongens, hier zitten we, oké? Dus we hebben altijd traditie uitgegaan bij de Yukon Valley Goudmijn. Yes? Lekker bordje. Eerder de schoon ik uit? Yo! Ik ga hem jumpen. Oké. Zal ik dit springen? Oh, sorry voor het slechte beeld, maar ik moet even klimmen. Zaken zijn gewoon klimmen. En zoals je dit shirt nou. En zullen we aanstaan naar dat Halloween? Oké, hoor. Oké, kun je de camera inpakken? Ik ga springen. Ik ga springen, dat doe je, maar oké. Ja, maar Jara, hoe kom ik nou dan beneden? Ja, gasten? Ja. Oké, wie je naar het Spokenhotel? Ja, hoe is? Hoe is het? Vertel. Oh my god. Ik ben dus claustrofobisch en ik doe dit echt net, maar oké. Wat is dat? Let's go. Bang voor iets roemtes. Ik wat er nou uit. Ik wat er nou uit. Roemtes. Wat er nou uit. Oh. Ik ben in het spookhuis, maar het is saai en ik ken het saniteren. Dus we binnen nu al weer uit. Zie je het nog een bakje koffie, maar nou zit Beppe al in een apenkooi. En zie je hoe het met Beppe gaat? Is Beppe hier? Ja. Oh, hoe gaat het, Beppe? Beppe denkt dat Beppe een hartje is, zeker? Kom op met Beppe, mij. Ik weet net dat Beppe wat door die glierbaan past, Lois. Wat wist hoe het paardje gaat, Lois? Ja, Beppe weet er niks van. Oeh, dit is wel spannend. Je kan er heen, shit. Oeh. Oh, maar... En dan? Ik kan hier echt los, ook. Ik wil hier wel los. Wat verdikken, maar weer tussen erop, Beppe. Hallo, wat is al eerst, hè? Past dit, Beppe? Hallo, maar ik kijk nog tegen. Waar ben je? Nou, ik ben echt boven, ja. Oh, dit wiebelt nogal. Oeh, dit is echt toch wel spannend, jongens. Wiebel, wiebel. Ja. Oh, dan kon ik net hier. Daar bloot een hengje tegen. Ken je dat? Passen we daarin, Beppe? Weet ik niet. Ken je Zitten en dan... op haar buik? Oh, ik ga net op een buurt. Ik ga gewoon Doe nou eerst maar. Ja. Oh, Sarah. Oh, dat ken je echt wel, ja. Ja. Ik denk dat ik aan daar in die bocht hing en blow. Dat denk ik. Maar met lange lichaam. Nou, zet hem op, Beppe. Zet hem op, Beppe. Zit op camera. Ja, daar gaat ze. Ja. Nou, dat zal ik echt. Oh, met de volk er al in, hè? Nou, zit je me zo de shit hoe het hier. Oh, jeetje. Oeh, daar hang ik al. Daar heb je. Op de dit hoed om me nek. Oeh, jakkes. Dat wordt niet heel snel. Ja. Dat denk ik nou. Leuk, ja, leuk. Heftig gedaan. Leuk, jongen? Ja? Mensen zullen eerst koffie doen. Oh joh, Mem en ik ben van die roendraaiende glierbaan. Die glierbaan, jongen. Lekker ballen, wat. Eerst koffie, Mem. Zo, liefie. Hey Fanny, wat is het? Dat is de paaltjes hier. Shit, Famke. Wat is er onder steen? Komt het thuis naar beneden? Shit, let op, hè? Let op. Je tas sniepen. Wow! Dat weer leuk. Even een update van waar iedereen is. En ik ga Jet op Lois zit.
Maar ze zit je net. Wat is je? Ze was even schrikkelijk. Hey! Wat is het? Dat is hetzelfde als Famke. Dat is de derde. Oh, wat waait het? Het waait het, toch? Ja. Het waait toch 24 graden? Kijk, deze dat waar ik hier heb gebouwd. Let op. Gaat die omheen, denk ik? Gaat die helemaal daar? Nice. En dan zul ik nou zaken even op ziekje. Volgens mij is zaken nog steeds aan het klimmen. Boe. Hoi Hildo. Zeg maar hoi. Hoi. Een zakensla. Oh, het zaken oudingen, nog verhollen. Is die vol? Ja? Oh, dat is het oud. We gaan op de trampo. Nou, en de trampo luchtkussenpaard. En het luchtkussenpaard, ik bedoel van het luchtkussen. En ik ren altijd heel goed. Zo dat je hem scheren en ik nooit van. En ik ga en boem. Even zien wat Lois is. Zo bouwen. Hey Wiefke. Wat best op meidje Lois? Een heel groot hoes. Oh, wat cool. Wat een prutte blokken ben je, man. Allemaal magisch. Ik is wel een hele stad van bouwen. Hey. Wie bent een hoes gaan bouwen? Ja, kom maar helpen. Dat is heel mooi, jongens. Super, super, super. Maar we er een door in letten, jongens. Anders heb je er het inkomen aan, hè? Oh. Maar het wordt een dwark in, toch? Ja. Ze weer een dwarke meidje? Als je dit eraan, met dit erdoor. Als je wat een beetje. Maar weer een beetje, hoor, meidje. Zo, kunnen we hier terug? Nee, nog eentje, denk ik. Zo. Let me eens even zien. Ja, je kunt er alle even in. Door even iepen. Zo, door iepen. Voorzichtig dan. Kunnen we het er jij in? Past dat? Mag ik een beetje schouwen? Beetje schouwen, een beetje aan de kant. Oh, wauw. Super goed. Wat is de shell, Lois? Is het lekker een rut zien, hè? Even zien. Joe, hallo. Koekoek. Hallo. Koekoek. Nou, je mag een lekker bladje. Pino koffie. En gaan we even naar de tafel. Dan zie ik er wat eten uit. Dat we de zakjes even hoor. Ah, ze zijn lekker eten. En ik heb aas misschien nog een boekje. We zijn weer met aan even het eten uit, zit je te denken. Uit. Chippies, dat is toch geen eten? Chippies is toch geen eten? Wel lekker. Volle je hem eten? Ja. Zullen we even zien wat er is op elkaar? Ja. Gaan wij met het ziekje? Ja? Ja. Ja, wij niet. Oh, lekker. Lekker eten allemaal. Zo, nou. Schoon weer hoor. We zullen even een kleermeidje en dan ze waren nog direct een blokje boeten aan. En dan mama en ik bij de hoes een keer eerder even koersen. En ik leeuwde het allebei wel weer. Bij de zaken ook al iets chill. Maar nog direct even boeten. Het is nou hartstikke mooi water. Het zintjes erbij. Dus eerst allebei in de schoon en de jassen. Dus wish us luck. Ja, kinderen? Alle hier in de jassen en de schoon. Nou, geef het. Ja, dat komt trek hoor. Geef me de boeten. Kom maar mij. Yeah. En als je in de boeten gaat, dan mag je eerst langs de struisvogels. Nou, je weet wel hoe dat gaat. Best een 4 voet zaken. Oeh, gelukkig. Ja, dit kan. Dit kan. Nee, net komen. Nee, Saki. Dat is struisvogel. Ja, struisvogel. Ja, dat is beter. Nee. Ik ga je bij. Ah, shit dan.
Hey, dus wie de vorige keer, of wie die toen verstapt misschien? Of Ja, zo? die ziet me toen net, nee. Oh. Wie nog in België. Wat met Belgische ha? Oh, dat is geen knie. Het is een hazen. Hallo. Schattig. Oh, maar wat is dit lekker waar nou, jongens? Het is wel... Hij doet koud, Ilse. Ilse, het is lekker waar. Oké. Ah ja, nou probeer je maar even. Hier terug. Zit er maar terug. Ja, dat kan wat lezen. Goed zo, hè? De griezelgrat. Ja, maar we even door de griezelgrat. Dat is hitsa hita. Ja, en ik zal even door de griezelgrat. Dan blowen we hier wel even. Die is je wel. Bijna. Hey, Ilse. Best gedaan. Ik ga er ook even. Oh, dit is wel een spannend balkje, jongens. Waar wordt dit al hier? Ik denk net Famke. Waar wordt je doorheen te rennen? Luister even, shit. Je hebt er helemaal geen moeite mee. Kijk eens zo. De guide even naar je. Die is lief. Is toen wel van wie? Hoi guys. Die is zo mooi. Ik hem ook. Maar goed, ja, dat goes zo. Ik maak dat het voor de griezelgrat. Oh nee. Laat ik het maar niet mee. Oh my god. De Vijf. Oeh. Oh, wat mooi hè. Ja, daar zit pas op vraagteken. Oh, maar shit. Spintje en een poes. Wat weer dat? Wow, daar schrok ik dus de vorige keer van. Doe Oh, dat die snap ik wel. En dit is een spiegel. Hey, dat was toen ik. Wat stoere meid. Kom maar. Hier is al je beestjes. Een poeske. En een moeske. En een spin. En een oele. En struisvogels. Nee. Vleermoesten. Ik denk nog steeds aan de struisvogels. Is je kastjeloos of kasteloos? Waar wil je maar uit? Scrotjes toe? Ja, man. Nou, ik pas een krek doorheen, jongens. Nou, ik vind het heel stoer dat je hem de dingen had. Super. Dat is twee keer. Net een stuk tussen hebt. Mammy? Stap maar op. Tot de buis. Die is een beetje te moeilijk. Ik heb zaken voor me. Doe hem maar doorheen. Van de vlierbaan. Dat is wel leuk, hè? Hey, kiekeboe. Ja, zo dat leuke things? Ja, dat mag. Hoe was ik ertussen? Dan gaat net hurt dan, hè? Net zo hard nog. Ja, Kevin? Nee. Oeh, die struisvogels. Harre, jakkers. Ze kregen heel tijd weg van. Nou, dan ben ik heel benieuwd dat de bartjes ik lekker boeten binnen. Ja, yes. Die vind ik zo leuk. Hey, kangaroo. Ja. Walibi's of kangaroes, hoe heet die ook alweer? Ja, dit ben mijn lievelings. Hey, die vind ik zo schattig. Ik vind dit mijn lievelingseck is. Ja, dat denk ik ook. Maar ze komen net. Hallo. Is het lekker aan het eten? Oh, daar komt hij al. Ach, maar ik ben toch mee? Ik heb niet. Nee, er zit een hekje tussen. Oh ja. Mammy, ik ben toch wel mee? Hey, liefie. Draagtijd van 3 maanden, 3 weken en 3 dagen. Dat is al beter. Sa kleren, joh. Hallo, liefie. Wild swing, heel wild. Ja, best. Die is hartstikke schattig. Varkens nemen graag een modderbad. De modder werkt namelijk goed tegen kleine beestjes die op de huid zitten. Zit er een babytje in zaken? Hey. Ja, die zit nou verstappen. Ja, net een paar keer zaken maken. Ja. Oh, zie je maar die oelen boven waar? Boven op het strieën. Super groot. De sliepen nou. We hebben die sliepen. Heel groot. Zo schattig. Hij is heel rustig. Ja. Kan ik best opzetten, bedoel je? Ja. S'nachts de benachtbesten. Die leven nachts. Ja. Heb je een bedje? Mini-Shetlander. Mini-Shetlander. Dat zit er op die achterste twagen in, denk ik. Schattig, hè? Dit is leuk. Flamingo's.
Nee, dat wint die hoor. Ibis, wat biedt ook alweer, Ilse? Ik neem het Ibis, toch? Rode ibis. Vorige keer weer dat wat discussiepunt van Ilse en mij, maar het ben de rode ibis. Hou op, jongens. Oh, we kennen dat heel rondje om. Daar zit een beest. Dat vind ik een beetje eng. Zien wij waarom via dit praatje? Wil je meer, Lois? Lois? Wie dat beest? Lois, kom! Ik hoef net echt bij dat beest, Lois, ja? Ik ga daar wel, Lois. Neemt u de camera dan mee? Lois! Hallo! Zullen we hebben doen? Ja. Stjonkje! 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 Dat wordt een gek bedje, vis net zagen. Ja, Wat doet hij? Als bij komen, daar zeiden ze toch eens om. Dat het kameel in had en dat het dromedare het had. Dit is in mijn eigen, dit een kameel, toch? Ja, maar het, ja, werd ze bij komen, zeiden ze Ja. zo eens om. Dus eigenlijk zeiden ze niet misschien wat verkeerd. Dat denk ik wel. Ik denk dat hun er iets mee verstoffen heeft. Oh, even sliepen. Is dat? Ian gaat even poetsen. Ja, die tasken! Ja, hier wil even wat beter poetsen kunnen. Hallo. Hey Ilse, wat voor geluid maakt het zich voor lekker? Heb je er al zagen? Kijk een gekke neus. Ja, Hallo. Ze bent best wel mooi trouwens op een hollenij. dat is een hollenaai. Op een hollenij. Die neus is echt een Hallo. Hoi. Hey, dat er nou mee? Krijgt toen dat Ilse die er het mij maar. Oh, dat weer er. Dat is best wel een gekke geluid, hè? Ja. Kist u dat eigenlijk lang? Is dat geluid? Nee? Ilse, kist u dat? Oh, jakkes, nou zo'n hè, waarom ben je even sokkenbeesten, man? Ja. Nou, zo. Waar wil je de ezelsje? Ik wil. Hey. Hallo. Ik weet net dat er het leuk vindt, ja. Hey. Ik vind het wel een beetje spannend, zie je hem dat? Je vindt het een beetje spannend. Ik denk dat we nou maar wat te pritten omheen weer. Ja. Misschien dat er even zwaar wordt. Ze hebben even zwaaien, ze hebben doof, ezeltjes. Oh, een torik. Ja, dat is nog een babytje. Zie je dat? Daar werd een beetje beschermd. Ja. Dan maakt ze net al je rondkomen, dat is een baby. Ja, hij is wel, die vindt het wel leuk. Ik vind ze alle wel leuk. Is er echt genoeg? Dat is een babytje. Oh, die schatjes. Kijk eens, ezeltjes, Beppa. Ezeltjes. Heb je dit een grote Oh, machtig. Dit is wel mooi, hè? Echt heel mooi. echt heel mooi. En die Wow, ben wel super joekelgrut. Zie je hem dat wel? Allemachtig, hè? eigen. Ik kan nou net aaien, nee. Du was altijd alles zo graag aaien, hè? Nee. Die ben mooi, is? Wow. Mooie groene stut. En een rode kuif. Wat een joekels. Wat ben dit? Flamingo. Flamingo's. Hé, hey, wat doet die? Wat doet die met hun voeten? Doe dat eens even waar. Wat doet die? Oh ja. Is dat binnen lekker warm? Ja. En wat ben je voor beestjes dan? De mintjes. Goed, maar het gewoon even zitten. Ja, schimmer. Let maar eens even zien. Wat hier al je. Oh, wat een schatjes. Meer hier als knie. Het KWA dwarp. Wat een mooi hoesjes had hij. Hey. Ja, dat is de chefamker. Oh, hier wordt krekvoort. Oh, ze naaien alle hier uit. Hier een hele grote stok hier. Die. Zie je ze erin? Oh, die gaat even drinken, denk ik. Even drinken. Waar zie je dat skat draaien? Dat is ook een hele grote knie in jaar in die. Hele plezigen. Hallo, poesies. We binnen toch? Savannah. Savannah kat. Komt zaken erop? Oh, zwaaien zaken. Hallo. Oh ja. Deze stutjes. Dus, oh, ja, gewoon stutjes hier toch? We willen het zien hier. Nee. Ja? Ik weet het net. Super cute. Goed als de geur dat roept. Het roept je lekker, joh. Hier, dan is de Sjen. Lampjes. Die ben bijna op 4 februari. Hey, wat heb je mooie bandjes. Hier een van mijn jitje. Ja. Zie je, dat is ook een bandje. Zie je dat wel? Hier komt er, hier wordt hij een tuinjaar, Lois. Het is gewoon echt heel. Ja, meer.
Nou jongens, wat hebben we weer een schitterende mannen hoor. De ben van de mooi boat in binnenboatenzaal. En ook van de middag ben we lekker naar boeten geweest en bij de beestjes. Wij zullen zo weer op naar huis. Ilse mag nog even aan het werk. En Ilse mag nog even op bedje. Maar we hebben een schitterende dag hoor. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toon heen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. En naar je chatvlog. Hey hoi! Foto. Ja, je zit niks zien. Oh nee. Dat is toch knap hoor? Oh, ik weet het allemaal tjuggen, maar de baby komt correct uit de buikwei. Uit de buidel. Oh, vet cute. Moest ik naar een chillen. Nou, zeg ik echt doei hè. Wij gaan op de hoes. Op naar Broeksterwoud. Doei!